Voilà, beste mensen, ik ben hier ongeveer 5 kilometer van Hulst in Zeeuws-Vlaanderen, Nederland. Dus het is nu 8 uur 's morgens. Het is al 22 graden en de droogte blijft maar aanhouden. Het is enorm droog, enorm warm. Hier zie je ook op de velden de boeren dus die verder hun velden besproeien met water. Natuurlijk, hier als je de omvang ziet van die velden, wordt dat geen gemakkelijke taak om dat die overal te doen besproeien zoals je ziet.